Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Liof Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg en Volvo Rutten. Van harte welkom bij een nieuwe aflevering van TVL Business. En vandaag zijn we te gast bij Volvo Rutten in Roermond. Op maandag 25 maart vindt in de Schouwburg van Sittard het symposium Van DAF tot Mini en Van Kolen tot Kunststof plaats. De organisatie van dit event ligt in handen van de Lions Club Sittard-Geleen. En daarvan is aangeschoven Twan Peters. Van harte welkom. Dankjewel. Hoe is dit idee ontstaan voor dit symposium? Nou, hoe is dit idee ontstaan? Eigenlijk heel eenvoudig. Een van onze leden, de heer Paul Rutte, die kent Wim van der Leegte privé. Ja. En op een van onze clubavonden zei hij van, goh, ik ken die Wim van der Leegte. Zou het leuk zijn als hij een keer voor onze club, en dan hebben we het over 40 mensen, het verhaal komt doen waarom hij in Netcar gestapt is. Nou ja, en van het een komt het ander. En op het eind van de avond zeiden we van, dan kunnen we ook wel een hele schouwburg vol krijgen met mensen. Want het verhaal van meneer Van der Leegte is zo interessant. En als wij die schouwburg met betalende bezoekers vol krijgen, dan genereren wij weer geld voor een goed doel. En zo is het ontstaan. En zo is het van ontstaan. Heel klein is het groter en groter. Wat zei de heer Van der Leegte toen jullie hem vroegen? Van, wil je je succesverhaal eens even komen vertellen? Nou, hij heeft hier heel positief op gereageerd. Hij doet dit overigens niet vaak. Hij doet dit een enkele keer. Hij doet dit vanwege zijn privéverhaal. En wij hebben daar eigenlijk misbruik van gemaakt. Om dat van 40 mensen naar waarschijnlijk 600 tot 800 mensen... Ja, waarbij ik dat misbruik. Iedereen kan nu genieten van dat mooie verhaal. Ja. Naast hem ook Aart Brouwer, directeur van Gemmelot. Ja. Ook een van de keynote speakers. Wat zal zijn boodschap zijn? Nou, zijn boodschap, samen met die van Wim van der Leegte, en dat is eigenlijk ook wat wij willen uitdragen, is dat het helemaal zo slecht nog niet gaat in de regio. Er zijn heel veel zaken die negatief zijn en die vooral ook negatief uitgelicht worden. En wat wij zeiden is van, laten we nou eens de positieve zaken proberen in het nieuws te krijgen. In Gemmelot, om op je vraag verder in te gaan, daar gebeuren heel veel positieve dingen. Daar zitten een 50, 60-tal bedrijven die groeien, die mensen nodig hebben. En de provincie heeft daar onlangs weer subsidie in gestopt. Ja. Dus dat is een teken, dat is goed. Ja, dat we daar met z'n allen in moeten geloven ook. Ja. Hè? Dat de ondernemers niet alleen erin moeten geloven, maar dat de burgers er ook in gaan geloven. Dat wij in een goede regio wonen. En dan kom je weer op dat verhaal positief brengen. Niet iedere keer elkaar zelf dat negatieve aanpraten. Precies. Een van de vragen die tijdens het symposium beantwoord wordt, ik heb hem opgeschreven. Hoe bouw je een organisatie met een eigen en met een duurzaam kompas? Ja. Waarom is dat belangrijk? Het duurzame... Tegenwoordig wil jij langer blijven bestaan, wil je ook in je concurrentiekracht iets vinden wat mensen of andere bedrijven blijft aanspreken, dan is duurzaamheid dus een van de agendapunten altijd op het... Precies, dat moet je erop hebben staan, op je kalender, anders rijd je agenda. Niet. Ja. Ja. Ja, het eigen kompas. Je moet wel weten waar je heen wil met je eigen mensen, maar ook met je product en met je diensten die je aanbiedt. Ja, het is niet zo goed gejat is beter dan slecht bedacht. Hè? Nee. Ik denk vooral dat, en dat is ook de boodschap van met name deze twee mensen, Wim van der Leegte en Aart Brouwer, dat je voor je eigen weg moet kiezen. Mm-hmm. Het VDL-concern tegen de stroom in zegt van wij hebben wel toekomst als maakindustrie
En we gaan dat gewoon ook doen. En we gaan dat doen. Hè? Ja. Als hij dat niet gedaan had, werden er geen bussen meer gemaakt in deze regio. Dan werden er, in de toekomst worden er auto's gemaakt in deze regio. Absoluut. Maar los van de bussen en auto's heeft hij heel veel bedrijven waarvan hij gewoon zegt van dat moeten wij in deze regio blijven doen. Daar hoeven wij niet voor naar China, daar hoeven we niet voor naar Polen of naar We kunnen het hier Roemenië. doen. Dat is de boodschap. Kunnen we hier doen, maar we moeten het wel slim doen. We moeten het wel lean doen, hè? Ja. Dus dat je geen onnodige kosten aan boord hebt. En dan blijft die werkgelegenheid hier behouden. En dat is weer goed voor ons allemaal. Dat draait het om. U had het in het begin even erover. U zei van meer mensen uitnodigen, komt geld binnen. Ja. En dat gaat dan naar een goed doel. Want dat is een van uw doelen, met name. En dat ligt weer in het verlengde van het symposium. Want het goede doel is Procestechniek Limburg. Ja, het goede doel is Procestechniek Limburg. Wij wilden ook zeg maar, de sprekers en het thema verbinden aan het goede doel. En Procestechniek Limburg, wat op zich een reguliere vorm van onderwijs is, die richten zich nu op een speciale doelgroep voor jongens en meisjes die één kans al verprutst hebben, misschien ook al een tweede verprutst hebben en nu tussen wal en schip dreigen te raken. En die dan of op de zolderkamer eindigen, blowend en alleen nog maar televisie kijkend. Ja. Of bij de dak- en thuislozenopvang eindigen. En ook dat moeten we niet hebben. Dus we proberen daar een groep van jongeren aan te spreken. En hun uit dat circuit te halen. En hun daarmee een opleiding aan te bieden. En dan met name in die techniek, want daar hebben we een groot tekort. En daar hebben we een groot tekort. En dat kun je zo op die manier mooi bij elkaar Prachtig initiatief. Ja. En ik wens jullie daar heel veel succes bij op maandag 25 maart. En dankjewel dat je het even wilde komen toelichten. Dankjewel. Ja, en wij gaan nu kijken naar de reportage van deze week. Ondanks het grote aanbod aan arbeidskrachten op dit moment is het voor veel bedrijven toch nog moeilijk om goed gekwalificeerd personeel te vinden en te behouden. Voor werkgevers is het belangrijk om veel meer dan voorheen in hun aanbod rekening te houden met de wensen van hun werknemers. Het sleutelwoord hierin is werkgeverschap. In deze uitzending laten we zien hoe het Maastricht MUC Plus hier invulling aan geeft. Als je pretendeert moderne werkgever te zijn, en als Maastricht UMC pretenderen we dat, dan is het van belang dat je meedenkt met je medewerkers. Als ik terugkijk naar pakweg een aantal jaren geleden, toen was het heel duidelijk. Hè? Mensen werkten een bepaald deel van de dag en daarbuiten was het sociale leven. Tegenwoordig loopt sociaal leven en werk loopt eigenlijk hartstikke door elkaar heen. Op het moment als je als werkgever dat niet onderkent, dan heb je een probleem. Dus waar je eigenlijk op moet letten is dat je natuurlijk aan de ene kant een behoorlijk goed pakket aan primaire en secundaire arbeidsvoorwaarden biedt. Maar tegelijkertijd probeer je dus ook te kijken van wat willen mijn werknemers daarbuiten nog. In deze huidige maatschappij heeft iedereen zijn eigen wensen. Dit heeft te maken met de situatie waarin mensen zich bevinden, leeftijd en bijvoorbeeld carrièrewensen. Nou, eigenlijk, de werknemer bestaat niet meer. Eigenlijk heb je gewoon te maken met werknemers in verschillende leeftijdscategorieën, in verschillende functies, die allemaal weer hun eigen mogelijkheden hebben. En eigenlijk vraagt iedereen een stukje maatwerk wat wij als werkgever hem of haar kunnen bieden. Nou, dat kan voor de ene persoonlijke ontwikkeling zijn, maar ben jij wat ouder en heb je gezin of heb je wellicht ouders waar je voor moet gaan zorgen, ja, dan zul je moeten kijken in hoeverre kan ik mijn eigen privéleven gaan afstemmen op wat ik aan mijn werk moet gaan doen. Er is dus een grote diversiteit aan werknemers. Maar hoe zorgt het MUC Plus ervoor dat deze medewerkers op verschillende afdelingen een optimale werksituatie geboden krijgen? Nou, we hebben natuurlijk binnen Maastricht UMC Plus hebben we een diversiteit aan functies. En elke functie heeft zijn eigen mogelijkheden. Er zijn genoeg medewerkers van ons die van hun leidinggevende de toestemming hebben om thuis te mogen werken. Dat betekent natuurlijk ook weer een andere stijl van leidinggeven die je moet hanteren. Nou ja, dat lukt in bepaalde functies. Een aantal andere functies hebben die mogelijkheden niet. Nou, waar we dan gaan kijken is in hoeverre of mensen de mogelijkheid krijgen om hun werkroosters zodanig te kunnen beïnvloeden dat ze in overeenstemming zijn met wat hun privéleven van hen vraagt. Voor veel medewerkers blijkt een goed salaris alleen niet meer de allerbelangrijkste reden te zijn om voor een werkgever te kiezen. Een optimale werkomgeving en jezelf kunnen ontwikkelen, daar gaat het om. Dennis Florak heeft dit persoonlijk positief ervaren binnen het MUC Plus. Het ziekenhuis is een hele grote organisatie. Eigenlijk is een academisch ziekenhuis een kleine maatschappij op zich. Dus in feite heb je daar zo'n breed aanbod aan beroepen.
Dat bij wijze van spreken, als je voor het ene kiest, dat je tijdens je loopbaan zelfs op een hele andere plek zou kunnen uitkomen, terwijl je nog steeds bij dezelfde werkgever werkzaam bent. Voor mij heeft dat ook zo gespeeld. Het is echt een geweldige ervaring om bij één werkgever een hele lange loopbaan te hebben. En je springt van het ene naar het andere. Het MUC Plus begeleidt haar medewerkers optimaal om door te kunnen groeien binnen het ziekenhuis. Maar hoe worden de mensen begeleid in dit proces? Op de eerste plaats moet je denken dat alle medewerkers die wij in dienst hebben, die zijn eigenlijk min of meer verplicht om bij te blijven. Daarnaast heb je voor die mensen die de kans willen grijpen extra mogelijkheden. En in de CAO voor de academische ziekenhuizen zit dan ook nog de component persoonlijk budget. Dat sparen ze. Elk jaar krijg je daar een behoorlijk bedrag voor. En daar kun je ook nog extra dingen mee doen. En dan hebben we ook nog ons apart opleidingsbudget. En daarin worden keuzes gemaakt per jaar waar dat aan besteed wordt en waar mensen mee aan de slag kunnen. Een belangrijke beroepsgroep waarvan we nu al weten dat we daar in de toekomst tekort aan zullen gaan krijgen, zijn de verpleegkundigen. Zeker voor een ziekenhuis is het belangrijk dat ze deze medewerkers toch in voldoende mate weten aan te trekken, te behouden en doorgroeikansen kunnen bieden. Een van de verpleegkundigen die dit zelf aan den lijve heeft ondervonden is Stella Scheurs. De vraag is dan ook hoe ze zelf het traject heeft ervaren. Nou, ik werkte al een hele lange tijd binnen de verpleging. Als je nagaat dat ik deze maand 30 jaar hier werk. Dus als verpleegkundige heb ik gewerkt en binnen dat vakgebied heb ik een leerlingenbegeleiding gedaan. Ik heb een managementopleiding gedaan. En in 2004 begon het zo te gonsten in het land van nieuwe beroepen. Nurse practitioner en physician assistant. Voor 8 mensen was een vacature in ieder vakgebied. Gynaecologie, kinderafdeling, de SIH en ook voor de vaatchirurgie. En daar heb ik op gesolliciteerd. Gelukkig ben ik aangenomen. Naast haar ervaring en deskundigheid wordt Stella ook gestimuleerd vanuit haar werkgever om deze doorgroeikansen aan te pakken. Nou, wat heel motiverend was en heel prettig is dat die hele opleiding wordt bekostigd door dit UMC. En dat ze ook stageplaatsen voor je creëren. Want je moet je voorstellen, 2,5 jaar opleiding in een heel breed verschillende vakgebieden, moet je ook stageplaatsen hebben. Zowel in je instelling als buiten je instelling. En dat maakt die opleiding alleen maar prettiger. Straks in het tweede deel van deze TVL Business reportage zien we 2 andere voorbeelden waarin we laten zien hoe een werkgever kan inspelen op de wensen van zijn medewerkers. Show the lights that stop me, turn to stone. You're shining when I'm alone, and so I tell myself that I'll be strong, dreaming. Ik hoor alleen maar positieve verhalen vanavond. Hier moet een trotse onderneemster staan. Absoluut, we zijn heel tevreden met de grote opkomst en het vertrouwen dat de Maastrichtenaren toch in ons stellen. Waar komt het vertrouwen vandaan om dit Belgisch concept in Nederland weg te gaan zetten? Ik denk gewoon dat wij een heel goed product hebben in deze onzekere economische tijden. Wij bieden kantooroplossingen aan die flexibel zijn in tijd en in ruimte. Want niemand kan de toekomst voorspellen. Als u vandaag ondernemer bent en u heeft 4 mensen in dienst, dat kunnen er volgend jaar 8 zijn of 2. Als u dan vastzit in een huurformule, u heeft zelf geïnvesteerd in meubilair, dan heeft u een probleem. Bij ons kan u groeien of inkrimpen als dat nodig zou zijn. Dus ik denk dat dat voor iedere ondernemer in deze onzekere tijden wel de oplossing kan bieden. Hoe belangrijk is het voor de stad Maastricht om bedrijfsgebouwen als dit te hebben? Nou, dit soort gebouwen worden steeds belangrijker. Als je ziet hoe die werkgelegenheid zich ontwikkelt, dan zie je dat er steeds grotere behoefte is aan dit type gebouwen. En het tweede, het is een heel mooi symbool van de naar elkaar toe groeien van zeg maar West-Limburg en Oost-Limburg. Dus ook dat is belangrijk voor onze stad. Ja, want het is natuurlijk een Belgisch bedrijf, komt dat hier exploiteren. Een beetje chauvinistisch Maastrichtenaar zou misschien zeggen van hé, dat had Maastricht zelf ook kunnen doen. Nee, die knop hebben we in Maastricht al een paar jaar geleden omgezet. We zijn in 2006 begonnen met de discussie over Europese culturele hoofdstad. Daar hebben we gezegd, Maastricht
leuke stad, hè? Dat is mijn stad. Hè? Dus, maar Maastricht is alleen maar relevant in die hele regio. Dus dat betekent Hasselt, Luik, Aken, Sittard-Geleen, Heerlen. Dat gezamenlijk is relevant. Dus de knop is om. Als het van Hasselt is, is het ook van ons. Een Nederlands bedrijf dat investeerde in een Belgisch concept. U heeft er vertrouwen in. Ik heb er inderdaad vertrouwen in. En ik zal kort ook toelichten waarom. Ik kreeg op enig moment een berichtje via LinkedIn van een van de initiatiefnemers van dit concept, van Koen Batsleer. En meestal klik je zo'n berichtje weg, hè, want je wordt ziek van al die berichten die je via de sociale media krijgt. In dit geval niet, want ik vond die mail zodanig geschreven dat ik vond interessant. Afspraak gemaakt in Hasselt, waar in dat tijd Officenter begonnen is met het concept. Gesprek gehad en ik was eigenlijk getriggerd door de openheid, de transparantie van het hele verhaal, de degelijkheid, eerlijke mensen. Hè, dat is heel belangrijk, dat je ook een goed gevoel hebt bij mensen die iets willen ontwikkelen. Nou ja, en zo zijn wij verder in gesprek geraakt en echt overtuigd geraakt van de waarde van dit concept. Unizo Limburg, dat is wat wij hier noemen MKB Limburg. U moet enorm trots zijn dat een Belgische ondernemer hier voet op Nederlandse bodem zet. U moet mij zien glunderen. Dit is inderdaad het toppunt van ondernemerschap en ik ben blij dat een aantal goede ondernemers van bij ons hier dit initiatief hebben opgestart. Het was al een succesverhaal in Limburg en wij hopen dat zij hier ook vaste voet aan de grond krijgen en dat het hier ook een succesverhaal mag worden. En ik ben er zeker van dat dat gaat lukken. Concentra is actief in Belgisch Limburg en in Nederlands Limburg. U weet precies hoe het is om op de Nederlands grondgebied te opereren. Ja, Nederlands Limburg verschilt in wezen niet zoveel van Belgisch Limburg. We hebben een beetje dezelfde achtergrond. Alleen zijn er kleine accenten. Hè. De taal is wat anders, de begrippen zijn wat anders. Maar feitelijk is het even fijn werken in Nederland, Limburg, hè, dan in Belgisch Limburg. Ja. Vindt u een goede stap dat Belgische bedrijven op Nederlandse bodem komen? Ja, dat is zeker een goede stap. En vice versa zouden wij ook aanbevelen, want het is een kruisbestuiving die je krijgt tussen twee provincies. Feitelijk is dat het beste dat je kan hebben. Hè? Het is het beste van de twee werelden die je krijgt. Als voormalig gedeputeerde moet het u deugd doen dat er nu Belgische bedrijven naar Nederland komen? Maar ik heb altijd mijn leven lang, mijn politiek leven bedoel ik, andersom gewerkt. Ik heb altijd bedrijven naar Belgisch Limburg gehaald. Maar wij zijn zo nauw verbonden, Nederlands Limburg en Belgisch Limburg, dat ik heel tevreden ben dat Belgen hier naar hier komen en dat ze hier de wereld komen veroveren. We gaan er even tussenuit voor de reclame. En straks gaan we praten over het bericht dat onze provincie de grootste leegstand in winkels kent. Wat moeten we doen om dit tij te keren? Tot zo. Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Liof Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg en Volvo Rutten. Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Liof Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg en Volvo Rutten. Welkom terug bij het tweede deel van TVL Business. En vandaag zijn we te gast bij Volvo Rutten in Roermond. Zometeen gaan we praten over de winkelleegstand in Limburg. Maar eerst deel 2 van onze reportage. Welkom terug bij het tweede deel van de TVL Business reportage, waarin vandaag het thema werkgeverschap centraal staat. Een mooi voorbeeld hiervan in het Maastricht UMC Plus is het preventieloket. Medewerkers worden door de werkgever gestimuleerd om actief, maar vooral ook preventief te investeren in hun gezondheid.
Zoals we allemaal weten worden we allemaal steeds ouder en moeten ook steeds langer werken. En daarom is het voor het ziekenhuis in Maastricht belangrijk dat we daarop anticiperen. En dus dat we zorgen dat mensen niet ziek gaan worden en dus niet gaan uitvallen. En dat komt eigenlijk allemaal mooi bij elkaar in het preventieloket. Ten grondslag aan het preventieloket ligt de Health Check, een uniek initiatief vanuit het Maastricht UMC+. De Health Check is een programma dat hier in het Academisch Ziekenhuis in Maastricht al meerdere malen is aangeboden. Dit is eigenlijk voor werknemers hier. Daarin waren verschillende testen waar de werknemers aan onderworpen, geheel vrijwillig. En als daar iets uitkwam, werd er ook een vervolgtraject hier binnen het ziekenhuis geregeld. Er is een grote diversiteit aan medewerkers. Is er überhaupt dan ook sprake van doelgroepen die extra aandacht krijgen? Dat zijn de verpleegkundigen boven de 50. Die hebben al een heel deel van hun carrière erop zitten natuurlijk, altijd hard gewerkt. En juist voor hun nu is die fysieke belasting belangrijk. En kun je dus met zo'n preventieloket heel veel voor deze mensen betekenen. En de tweede groep, dat zijn de artsassistenten. In tegenstelling tot de mensen boven de 50 staan die nog vooraan in hun carrière. En kun je daar nog heel veel op preventiegebied betekenen. Dat het Maastricht UMC+ niet alleen goed voor haar patiënten zorgt, maar ook voor haar eigen personeel is belangrijk. Maar het werkgeverschap gaat verder dan alleen datgene dat zich binnen de ziekenhuismuren afspeelt. Ook met de betrekking tot de thuissituatie wordt steeds meer met de medewerker meegedacht. En daar waar dit kan, wordt de medewerker in staat gesteld om werk en privé zo goed mogelijk op elkaar af te stemmen. Dat alles onder het motto Work Family Fit. Ja, het feit dat we zelf onze dienstlijst plannen en met je eigen privé daarin meegenomen maakt dat je jouw wenslijst of jouw dienstlijst eigenlijk afstemt op je privéleven. Daarmee hou je natuurlijk wel rekening met een aantal regels die we als afdeling stellen. En als iedereen zich daar een beetje aan houdt met het invullen van zijn eigen dienstlijst, dan zo kun je dus je eigen werk en je privé goed op elkaar afstemmen. Betekent dat zodra de deadline van het indienen van alle wensen verloopt, dat de eerste die op enter heeft gedrukt ook het beste werkrooster krijgt? Nee, zo werkt het niet. Het is niet wie het eerst komt, wie het eerst maalt. En dan heb jij als volgende pech, om het maar even zo te zeggen. Zo werkt het niet. Er is altijd een onderling overleg. Dan overleg je gewoon onderling van God, komt het jou misschien uit om een week te schuiven? En onderling gaat het eigenlijk best goed. Onze teamleider die heeft toch uiteindelijk de eindverantwoordelijkheid over die lijst. Ja goed, en dan maken zij de beslissing, maar ze telt puur de kop. Het is niet van, nou Jantje mag hem deze keer een Pietje de volgende keer. Het wordt gewoon onder de streep en dat moet kloppen. Christa werkt inmiddels 12,5 jaar bij het MUC+ en kan met stellige overtuiging zeggen dat binnen haar team er nooit problemen ontstaan over de roosterindeling. Het loopt eigenlijk altijd goed. Nogmaals, iedereen heeft natuurlijk altijd voor zichzelf een goede reden waarom hij of zij daar bepaalde diensten wil. En dat mag ook. Maar ik merk wel de afgelopen jaren dat ik hier al werk, dat er altijd een goed overleg is samen. Dat er eigenlijk nooit problemen zijn omtrent het plannen van die dienstlijsten. Dat verloopt eigenlijk altijd vrij soepel. De vraag is dan ook of het voor Christa doorslaggevend is, als ze zou moeten kiezen tussen twee werkgevers, hoe de secundaire arbeidsvoorwaarden eruit zien. Ja, dat denk ik wel. Ik denk als jij in mijn situatie een gezin hebt met kleine kinderen, naar school brengen, halen, noem het maar op. En je hebt een werkgever die heel erg star is in het plannen van de dienstlijst zoals het hem uitkomt. Dan kan ik me voorstellen als je dat niet afgestemd krijgt op je privéleven, dat je toch verder gaat kijken, waar vind je iets meer flexibiliteit van een werkgever waarin je jouw privé juist wel beter kunt afstemmen. Dat het Maastricht MUC+ een unieke werkgever is, ondervond ook de heer Florak, die inmiddels een indrukwekkende carrière-move maakte binnen deze organisatie. Ik ben begonnen als leerling verpleegkundige dan in het ziekenhuis. En verpleegkundige, praktijkbegeleider, docent verpleegkunde, uiteindelijk coördinator geweest van een business unit. Ik heb een aantal jaren me bezig gehouden met management consultancy, ook vanuit het ziekenhuis. En zo in het management terechtgekomen. En in het management ook nog een aantal plekken verschillende soorten jobjes vervuld. Dus ik heb me altijd heel erg geamuseerd. En het is een gigantische mooie organisatie waarin ik werk. Die ook heel complex van aard is. En als je daar ook mee weet om te gaan, liggen de mogelijkheden aan je voeten. Kortom, legio mogelijkheden om door te groeien. Te werken in een prettige werkomgeving. Maar vooral belangrijk is en blijft, neem zelf initiatieven om dit te realiseren. Wil je meer informatie? Kom dan naar de open dag op zaterdag 23 maart tussen 10 uur 's ochtends en 4 uur 's middags.
Als u de reportage nog een keer wil zien, dan kan dat natuurlijk. Dan gaat u gewoon naar onze website www.tvl.nl. In Limburg staat 3,5% meer aan winkelpanden leeg dan in de rest van Nederland. En deze negatieve koploper zijn we helaas al jaren. Wat moet er gebeuren om dit tij te keren? Bij mij is aangeschoven Han van der Poort, adviseur regio-stimulering van de Kamer van Koophandel Limburg. Van harte welkom. Dank u wel. Kunnen we dit tij nog keren of hoort het gewoon bij de tijd? Ik denk dat het heel moeilijk wordt om het tij echt te keren. Het is toch een trend die landelijk waarneembaar is. Hè? De toename van leegstand. Limburg is daar inderdaad koploper in. Het heeft natuurlijk nog andere oorzaken, met name ook de demografische situatie. Hè? Veel ontgroening en vergrijzing, zeker in het zuiden van de provincie. Want daar praten we dus echt over. Het is de krimp, het is de vergrijzing. Het zijn meerdere dingen. Dat is een van de oorzaken. Een andere oorzaak is natuurlijk de opkomst van het winkelen via internet. Dat neemt een enorme vlucht. De laatste paar jaar is dat met tientallen procenten toegenomen. En dat terwijl de normale detailhandel zeg maar, aan de winkel juist afneemt. Maar moeten we ons dan zorgen maken? Want aan de ene kant komt er toch business bij. En dan gaat het natuurlijk met die winkels, dat worden er minder. Er komt business bij. Ja. Het aantal starters met een webshop bijvoorbeeld, dat is enorm toegenomen. Maar dat heeft wel consequenties, zeker voor binnensteden. En de leefbaarheid in die binnensteden. Omdat je ziet dat de fysieke winkel, die niet meegaat in die nieuwe trend, zich puur en alleen bij die fysieke winkel houdt en niet meegaat met bijvoorbeeld een webshop en naast de fysieke winkel, die hebben het heel erg moeilijk. Die zullen het ook niet redden, hoe klein ze ook zijn, die winkeltjes? Ze zullen niet allemaal omvallen natuurlijk. Er zijn altijd kwalitatief goede winkels die het absoluut blijven redden, zeker op de goede locaties. Maar zeker in de aanloopstraten, toch de straten die het wat minder van de grote hoeveelheden passanten moeten hebben. Ja, die winkels zullen het heel erg moeilijk gaan krijgen. Ja. Over hoeveel winkels praten we eigenlijk als we het hebben leegstand in Limburg? In Limburg praten we dan over een kleine 1000 winkels die leeg staan. Als het gaat om de horeca en andere consumentenverzorgende diensten daar nog eens bij, dan hebben we het over een kleine 1700 winkels. En dat is een kleine 10% van het totaal, dus dat is fors. Ja, maar aan de ene kant hebben we die leegstand, maar aan de andere kant is er net zo groot planvolume, zoals we het noemen. De plannen om ergens nieuwe winkelcentra's te bouwen. Klopt. En dan denk ik, dat botst natuurlijk. Dat botst inderdaad. Gemeenten zijn toch nog altijd in de veronderstelling dat uitbreiding in grote hoeveelheden mogelijk is. Ja. Want dat scoort natuurlijk altijd beter dan inkrimping. Maar de geluiden gaan toch steeds meer. En ook wij zijn er toch actief mee bezig om dat richting gemeenten en ook in provincies bijvoorbeeld te communiceren. Om zeer terughoudend om te gaan met uitbreiding van nieuwe meters. Maar dus voor jullie is het alleen maar adviseren. Verder kun je daar... dat hele rapport, het was een lijvig rapport wat jullie toen gepresenteerd hebben met heel veel aandachtspunten. Ja. Wat is er met dat rapport gebeurd? We zijn nadat we het gepresenteerd hebben met de gemeente in overleg gegaan. Dus we hebben een aantal sessies gehad met gemeenten om eens te kijken, hoe kijken jullie hier nou tegenaan? Wat vinden jullie van die uitkomst? Hoe zien jullie die rol vanuit de gemeente? Staan jullie open voor die onderlinge samenwerking? Ja, daar zie je ook heel veel wisselende geluiden. Er zijn gemeenten die het wat minder doen op het gebied van retail. Toch wat meer klappen hebben gehad de laatste jaren. Die echt wel openstaan voor meer die afstemming. Precies, die ruiken kansen om samen te werken. Precies. Ja. Maar gemeenten die eigenlijk altijd een eigen koers hebben gevaren en daar goede resultaten en veel toestroom van consumenten hebben gehad, die hebben zoiets van, laat me lekker zelf bepalen wat ik doe. En buurgemeenten bemoeien daar absoluut niet mee. Ja. En dat is natuurlijk heel erg lastig. Ja, en juist daar zou een provincie sturend in kunnen zijn. Ja. Heeft u tot slot nog een goede tip als je het hebt over leegstand ergens? Hoe zou je hem kunnen oplossen? Echt oplossen, dat wordt heel moeilijk, want de leegstand zal er altijd wel in zekere mate zijn. Ja. Maar er zijn wel allerlei vernieuwende concepten mogelijk. Bijvoorbeeld de pop-up stores, de tijdelijke winkels. Die dat een aantal je even heel tijdelijk in die winkel zit. Of de winkel als een soort van showroom gebruiken. Daar zijn ook al initiatieven voor. Bijvoorbeeld in Sittard Geleen. Samen met de bedrijven die op de bedrijventreinen zitten, samenwerking zoeken. Die dan bijvoorbeeld hun producten, of een bedrijf als dit, dat bijvoorbeeld een wat grotere ruimte in een binnenstad kan gebruiken als tijdelijke showroom. Dat soort dingen. En voor dit soort tips, adviezen kunnen ze ook bij de Kamer aankloppen. Daar helpen jullie de weg vinden van hoe je dat precies dat doen we. Goed. Ja. Ik wens jullie daar heel veel succes bij. Dankjewel voor dit gesprek. Ja, en voor ons is het nu tijd om te gaan kijken naar het economisch weekoverzicht van deze week. Château Sint-Gerlach is toegetreden tot de prestigieuze Relais et Château-familie.
Relais et Château is een alliantie van de beste hotels en gastronomische restaurants in meer dan 60 landen. 2-sterren restaurant Da Vinci van Margot Reute behoort ook tot deze exclusieve alliantie. Chemiebedrijf Sabic in Sittard-Geleen start volgende maand een grote reorganisatie waarbij zeker 100 banen komen te verdwijnen en wellicht een fabriek wordt gesloten. Half april worden de gevolgen van deze plannen pas concreet duidelijk. Afgelopen week opende Office Center Maastricht officieel haar deuren. Na het Belgische Hasselt, Turnhout en Aartselaar krijgt Nederland nu ook een vestiging. Het nieuwe bedrijfsverzamelgebouw werd geopend door de gouverneurs van Nederlands en Belgisch Limburg, Theo Bovens en Herman Reinders, en de burgemeester van Maastricht, Onno Hoes. Voor de 5e keer op rij is de Open Universiteit in Heerlen tot beste universitaire deeltijdstudieaanbieder uitgeroepen. Dat staat in de keuzegids Deeltijd en Duaal 2013, waarin kwaliteitsoordelen over alle deeltijdopleidingen in het hbo en wetenschappelijk onderwijs zijn opgenomen. Maandag, dinsdag en woensdag vindt in evenementenhal Venray de beurs Horeca Inspiratie Venray plaats. Meer dan 145 standhouders, waaronder regionale leveranciers en landelijke merken, zullen hun producten en de nieuwste trends laten zien aan en proeven door de bezoekers. De provincie Limburg, Industriebank Liof en Innovatiecentrum Sintens investeren samen 10 miljoen euro in de Limburgse maakindustrie. Met het geld moet de high-tech maakindustrie een impuls krijgen. De high-tech maakindustrie telt ruim 1500 MKB-bedrijven in Limburg, die goed zijn voor meer dan 28.000 arbeidsplaatsen. Heeft u nieuws of tips voor TVL Business? Mail dan naar tvlbusiness@tvl.nl. Ja, en bij mij is aangeschoven Schra Put, de vaste gast, eigenaar van Creative Brainworks. Van harte welkom, Schra. Dankjewel. Positief nieuws weer. We hadden het er vorige week al over. En ja, wat die Lions Club Sittard-Geleen doet, ja, fantastisch. Ja, nou, wat Twant Peters komt doen, is eigenlijk al een stukje lente brengen. Wat die Lions Club doet, is een stukje lente brengen. En dat doen ze op verschillende manieren. Ik was daar toch wel door geraakt. Hij zegt, laten we nou eens ophouden met mouwen over die crisis. En laten we eens kijken wat we allemaal goed doen. De positieve berichten. Hè? En Van der Leegte, die hier... Van der Leegte heeft lente gebracht. Al in een vroeg stadium, maar hij heeft lente gebracht. Hij heeft mensen aan het werk gehouden. Heeft de auto-industrie heeft die gered, als het ware. Dus die man die heeft lente gebracht. DSM doet dat op zijn manier. En Lions heeft daar op een fantastische manier op. Hij zegt wel van zichzelf een beetje, wij maken misbruik daarvan. Nee, hij maakt gebruik ervan. 600 tot 800 mensen in die schouwburg binnen te brengen. Dus de tweede lenteboodschap, vond ik, van hem, is dat ze dat onderwijsproject Procestechniek Limburg, dat ze dat als goede doel hebben geadopteerd voor jongeren die, dat zei hij ook heel netjes, die al een kans verprutst hebben. De Novib-methode noemden ze dat. Geef mensen geen man met vis, maar geef ze een hengel en leer ze van de zee houden. Ja. En dat is wat ze met die jongeren ook doen. Ze geven hun een kans en een doel. Dus prachtig voor de ondernemers en dan het doel is fantastisch. Geweldig. Chapeau voor de Lions. Maken we het bruggetje naar de winkelleegstand. Han van der Pol is eerlijk. Hij zegt van dit tij valt niet te keren, maar we moeten wel kijken wat we ermee kunnen doen. Dat vond ik ook. Als je in mijn vakgebied zit, ik begeleid creatieve denkprocessen, basisvragen, en sorry dat het in het Engels is, maar zo vertellen we het altijd, ik zal het ook vertalen. Als je dagelijks bezig wil zijn met creatieve denkprocessen, dan stel je je 2 vragen. What if, how else? Stel je voor dat datgene wat ik tot nu toe gedaan heb, niet doe. Hoe kan ik het anders doen? Dus hij zegt heel terecht, ik kan dat tij niet keren. We moeten niet de illusie hebben dat we dan nog allemaal middenstanders in die winkels krijgen. Maar wat ze wel zeggen, hij noemde bijvoorbeeld het voorbeeld van de pop-up stores. Hoe kan ik het dan anders doen? Hoe kan ik die... Dus eigenlijk moet je zeggen, hoera, we kunnen gaan spelen met die winkels. Heerlen had laatst een mooi voorbeeld. Die met dialect in de winkels, om dat iets naar voren te brengen. En ook die leegstand en dat soort dingen allemaal. Je kunt daar allerlei dingen. Op de Kamer van Koophandel zo hand in eigen boezem kunnen steken. Nou, ze verhuizen naar Eindhoven. Om allemaal gecombineerde servicepunten samen met Sintens, daar gaan ze mee samen. En met andere dingen. Om servicepunten en allemaal die winkels te maken. Zodat ik ook kan winkelen, Kamer van Koophandel. Dus 1 persoon erin die van allerlei markten thuis is in die winkels. Maar ik kan er ook mensen laten wonen. Ik kan contemplatief bezig zijn. Ik kan wat ik maar wil. Wat ik heel belangrijk vond, is dat je paal en perk moet gaan stellen.
Hè? Op het moment dat je leegstand krijgt, het zijn absoluut lelijke vlekken. Ja? Dat je zegt, oké, we gaan niet meer uitbreiden, maar we gaan inbreiden. Die dingen gaan we op een of andere manier... niet dat klantvolume steeds hoger laten worden en nieuwe dingen. Doe er iets moois bij. Geef voor mijn part een tijd lang de winkels gratis weg en laat de creativiteit van mensen, laat die erop los om te zeggen, dat kunnen we er ook mee doen en dat kunnen we... Hè. Minister Timmermans heeft onlangs de eerste mega-brainstorm geïnitieerd. Laten we dat eens doen. Wat kunnen we met die winkels doen? Mooi. Werk genoeg aan de winkel. Absoluut. Mooie beeldvraag. Ja. Dankjewel, Schaaf, voor jouw commentaar van deze week. Ja, en u thuis bedank ik voor het kijken naar deze aflevering van TVL Business. Volgende week zijn we weer. Graag tot dan. Dag. Partners van TVL Business zijn Maastricht Universitair Medisch Centrum Plus, Liof Business Centers, Wiertz Personeelsdiensten, ROC Leeuwenborg en Volvo Rutten.